Snip, Snap, Snoden. Een verhaal schreven en verteld door Henk Puister. Goeiemorgen, luisteraar. Karakter. Bengt het net geld uit automoord trokken bij het bankgebouw en hij bergt zijn passie op. Foutje voor foutje komt een man echte schroefkaren in kaart uit. Hij had lang grijs horen nekken en kromme ruggen. Bij Bengt bleef de staan. Met muiten keerde ze ook een kwaadslag, knikt en hij zegt: kom net van die computerwinkel door zo. Mijn kleinzoon wil me zo'n laptop in touw. Ah, dat hoeft niet meer. Ik ben 83 en die paar jaar dat ik nog te houden heb, kom ik zonder laptopje ook wel door, zei ik. Maar jong bleef maar aandringen. Ik kon op nooit tot zijn kop uitpraten. We hebben zo even met zo'n computerkerel praat in die winkel. Dat wil zeggen, mijn kleinzoon het woord doen en ik stond erbij te gaan met mijn mond wijdwogen open. Moest me niet vragen wat er zegt is door die beiden. Die jonge lui die praten zo zachtjes, hè. En allemaal praten ze gelijk, vlug en onduidelijk. Dat is de jeugd. Is dat nou computertooi, jong, waar hij in pruiten, vraag ik mijn kleinzoon. Hij begon te lachen. Kom, we houden op haar zeggen. Jouw laptopje komt eraan en ik help je er wel met. Jong, zei ik, dat is in orde. Maar die proterij van jou, dan kon ik je geen taal aan vastknuppen. Ik kom wel eens in zo'n Chinese vreterij zien en ik ben allemaal Chinezen en gaan niet erop blikken. Maar ik zeg die kan ik beter volgen als de verkoper in die computerwinkel. Maar het zal wel een milikner, want kleinzoon vertelde me dat die computerwinkel heel hoog aangeschreven staat en al de wereldprijzen wonnen net. Computerprijzen, hè? De man zwicht en bleef sikkom in een huis buien. Als ze uithaust is, zegt Bengt: ach, ik heb net zo'n min verstand van computers als jou, hoor. En toch ben ik, denk ik, een stukje jonger als jou ben. Een stukje, maar, antwoordde de man achter zijn schroefkade en hij glimlacht. Zo te zijn ben hij nog goudkregel, wil Bengt een compliment u dalen. Ah, ja, jong, is het antwoord. Ik vlieg nog als Noorse wind achter de wilde wiepenman. Alleen, ik kom zo jaren niet meer aan de hak. Nee, ik meen, hij liet me hout bij de tieten wezen, zegt de ander. Afklap met uitsnaden, zegt de oude man. Als ik 's morgens om 8 uur te bed uitkom, dan mag me 5 uur verder wezen als ik me het hoor uitbosseld heb en helemaal in de klaaien zit. Maar ze verkoopt me nog geen knoten voor citroen. Ben een uitzuipel in de kap. God toch fort, doe klauwdommel. Bist je een dikke loser, man. Slapenscheet, dat bist. Verschrikt kikt oude man Bengt aan. Zij keerden zich aan bij hem om. Die bunzel met zijn fiets en zijn rugzak, dat is mijn kleinzoon, zegt de oude man. Bengt zucht een jong even weer op zijn fietsen zitten. Hij had wat pielkerig haar en lichtblond botje. Duister bruine rugzak draagde. Gimpies om zijn vouwen en om het lief een shirt en de kleuren van FC Grun. Hij had de doppies van zijn smartphone in de oren en rapt: ik wil al niet meer met die proten, doe middenloper. Jong en wiede verschoten spiekerboksen en met een kap die helemaal schoelheid en een zware capuchon is de persoon voor wel de scheldwoorden bestemd ben. Hij staat er zonder weerwoord bij als een lulletje rozenwater. Hij kreeg nog meer op zijn dak als de hellige jong zijn oordappies weer uitdoet. Met feestvieren op Grote Markt is thuis vooraan. Zoek maar eens een krieger. Wils de successen van onze FC wel vieren. Maar waar bist u als tegen zit met onze jongens? Waar blijft als ze onze steun nodig hebben? Dit bist nergens. Een karakterloze kloot, dat bist. Een mooi weersupporter in Aasnijd. Hai, mommelt Dolenboos. Waar is Sjouke weer fel, ja? Mijn kleinzoon is de goudigheid zelf, maar hij kan bij zetten heel fel uit de houken komen. Dit is een voor geen reden vatbaar. Dat had hij van zijn vader. Die kan ook geen onrecht verdrogen. En fanatieke FC Groningen-aanhanger, hè? Sjouke werkt voor een uitzendbureau. Al het werk wordt nader de neuzen voor opgehaald, dat pakt hij aan. En hij gaat naar elke thuiswedstrijd van Groenendaal. Dat deed ik vroeger ook. Maar nou kan ik niet meer. Na elke wedstrijd, als zijn kameraden de krauw in doeken, dan komt mijn kleinzoon bij mij en dan brengt hij mij verslag uit. Sinds Kurt had een vriendin, een lijfwicht. Hij is gek met haar. Stopelwies is ze met zijn verkeeren. Frida heet ze. Ze geeft niks om voetbal. Maar Sjouke, dat is een echte. Regen, sturm, mogel, snee. Het kan allemaal niks verschillen. Sjouke is in Euroburg. En steunt FC Grun, vertelde opa van de jong. Nooit zonder trots in zijn stem. Dan zegt hij: van jaar of wat heeft mijn kleinzoon een bezopen turf dat wordt eruit gehaald.
Een stel kameraden was met elkaar aan de tetten geweest en 's nachts geen klopens weer op huis aan. Nou kukelde een van uur knorren doen, maar zo twot erin. Sjouke bedacht ze ook naar het sprong om no en haalde hem weer op dreugen. Fotograaf zeurde hem thuis op en hij kwam met weddenholder op een plooitje en kraande. Het bos blam met de ene hand en de andere hand haalde een allozie omhoog. Dat was zijn beloon. Ach, dat hoeft al niet voor Sjouke. Hij had er niks geen verlet van. Als hij met kranen zagst, dan strolde de tekens in van zijn hele kab af. Hij kon zwemmen als een waterrudde en hij vond het heel gewoon dat hij die dronken van je tot water uitholde. Nee hoor, voor Sjouke geen poehaai. Die allozie die je kreeg en het trouwens nooit om had. Die ligt in loo van kaas, geloof ik. Volgens mij is al stokt. Keur je jong er nooit over. Ach, zou wel zo'n schieding wezen tot speelhoudwinkel uit. Waar is het meeste leven nou nog weer van door de dag? Niks toch? Sloeg kraande er maar op nul. Benk zucht dat Sjouke op fietsen voortreed. Hij kikt hem nul. Kom wel hout met je klein zoon zeggen. Door uit mij niet over in te zitten. Maar kom, ik ga eens weer. Ik wil een beetje down. Dag hoor, beste ermee. Dan stekt Benk de weg over om door parkeerplaatsen te gaan, waar zijn auto achterlaten had.